Nick Vossenbelt, ik vroeg je net, wanneer heb je voor het laatst 3 keer gescoord? Maar volgens mij is dat nog nooit gebeurd, hè? Nee, misschien in de effies of zo, maar nog nooit op betaald voetbal. Nou ja, fantastische avond. Ja, 2 penalties. Dus dan kun je nog zeggen, nou, makkelijke goaltjes. Maar die derde, dat was wel een pegel. Ja, dat zat op een toffe ogen dicht en kijk waar die belandt. Nee, als voorzet en die wordt weggekopt. En nou, ik heb 2e bal en ik denk, ik jank hem gelijk op goal en ging fantastisch binnen, ja. Ja, dat mag je zeggen. Hij vloog er fantastisch in. Sowieso zat het niet tegen vandaag, want 5 goals en de 0. Ja, wat wil je nog meer? Nou ja, zeker. Fantastische avond. Vorige week een goede overwinning op Eindhoven. En dat geeft je zo'n vervolg. En dan, ja, dat is voor de hele ploeg, voor het publiek, voor de hele club is dat gewoon heel goed. En je ziet hoe enthousiast het publiek is. Nou ja, ik denk dat het gewoon verdiend is. We hebben gewoon een hele goede wedstrijd gespeeld. En 5-0, alles lukte. En nou ja, fantastische avond voor ons. Ja, je zei het publiek stond erachter. Fantastische avond. Ja, en nu zou ik bijna zeggen. Want het is natuurlijk gevaarlijk om in euforie te raken. 2 keer op rij gewonnen. Tegen moeilijke tegenstanders. Hoe gaan jullie dit nu proberen door te trekken? Hoe gaan jullie zorgen dat jullie dit volhouden? Nou ja, we hebben volgende week zondag spelen pas. We gaan het eerst even vieren. En maandag gaan we de kopjes weer naar RKC. En dan moeten we gewoon weer 3 punten pakken. En, maar dit is wel even lekker en we gaan dit wel even genieten. Maar ja, 2 keer gewonnen wat je zegt. Maar nu moeten we gewoon erbij blijven en de reeks doorzetten. En ik denk dat het wel mogelijk is. Ja, en dan moeten ze weer rekening houden met jou als doelpunt te maken. Ja, nee zeker. Nee, we hebben gewoon fantastisch gedaan. Hoe samen aan de linkerkant die goede acties maakt. En we stonden heel compact. Die 2e helft PSV de bal. En... nou ja, je weet dat ze goed tussen de linies kunnen spelen. Maar ik denk dat we mes scherp waren. En nou ja, we hebben gewoon een fantastische avond. En we gaan lekker genieten hiervan. Ja, nog even een biertje drinken zo. Nou, dan kan ik wel beloven dat het zeker gaat gebeuren, ja.